Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je op mij bijzonder optredens van de band A Bus, Mosken, Harm van der Meer en Roel Slofstra. Dit verhaal gaat door Jim, over us. Over pakers, over beppers, over heiten, over memmen, over baan en bansbaan. Dit verhaal gaat door die. Al het nieuwe leven begint met leefde en onrekking. Het insect met het kontje op de stampers van de blom en hop, wij verder. Raam, ooi, lamke, hengst, merrie, valtje, bolle, ko, kjeltje. Wat een vrouw en een man te gerren smelten en het slaggert en er komt een liedse poppen, dan ben ze uit de schroeven. En wat bart er maar de vrouw die het men wordt? Wat had zij te jaan? Een hart, groot vol leefde en adoratie. Alles voor het liedse, kwetsbare, nije leven. Het leek al zijn, hij treft het mij, een mama's day. Een mama's day. Want alle liefde van de vrouw, in jouwer wieken is een hele soort. Een hele soort. En beppers zijn in mij, maar mij leed. Him maar dus neem mij, maar mij dij. Neem mij maar en doos jongst. Ja, doos jongst. Van nou en altijd bist o mem vader, wraad onzichtbaar, maar do is het hem. Ja, do is het hem. En beppers zijn in mij, maar mij leed. Hem maar dus neem mij, maar mij dij. Neem mij maar en doos jongst. Ja, doos jongst. Jongst voor hem voor altijd. Doos jongst voor hem voor altijd. Doos jongst voor hem voor altijd. Doos jongst voor hem. Doos jongst voor hem voor altijd. Moskens binnen, ze werken mij hun treien op een paard. Met een prachtig mooie voorstelling, zo neem ik het maar even. Zal ik de vraag gewoon zo wezen, want we zullen straks ook nog met hun praten. En ze zullen nog meer noemers doen. En dat had alles te krijgen bij de voorstelling Cyclus. Maar we gaan eerst terug met een fantastische band. Ze komen uit Friesland bij en ze maakt je goede herrie, zo neem ik het maar even. A Bus, live in Noorderwien.
'cause I won't be confined. Break through the darkness and leave it all behind with the strength of a vision. Find my own way. Before that happens, though, I'll have to rise above, 'cause I won't be confined. Break through the darkness and leave it all behind with the strength of a vision. Find my own way. Before that happens, though, I'm already insane. And leave it all behind with the strength of a vision. I'll find my own way. Before that happens, though, I'll have to rise above, 'cause I won't be confined. Break through the darkness and leave it all behind with the strength of a vision. Find my own way. Before that happens, though, I'm already insane. Toffe band, jawel, in Noorderwien. A Buzz. Straks praten we nog even met de heren en krijgen nog meer te jaren in deze aflevering dus, van Noorderwien. Je mag ook wat zien van Mosken, zo aan het begin van het programma. Die bent er ook dwaande. Meisje Treien, Sint-Wurg. Wat is Bert, de Sjoerd en dus Ronald. Mooi dat we er binnen trouwens. Je meer nou ook altijd wat meisje bij, maar het is nog wel definitief meisje Treien, denk ik, hè, of niet? Ja, het is definitief meisje trein. Wij hebben een aardige zoektocht gehad de laatste, per jaar eens wel. Eens sinds Liert ben we meisje trein. En dat is eigenlijk zo'n beetje een startpunt geweest voor u. U zelf wel wat op mij uitvoeren. En tada, zie hier het resultaat. Hem de bottom night denken, man. Nou, ja, wist wat het is. Wij doen altijd heel soort dingen spontaan. Lekker speel je. En we kregen wel feedback van... Nou, Gin is wat meer in de muziek, in het verhaal zitten. En daar hebben we het echt wel over van... Ja, wat willen wij? Wist wel? Nou, wij willen een verhaal vertellen. En zat wanden dat deze constructie wat op uw paard kwam. We gaan straks praten over cyclus, want daar ben je op dit tijd heel druk mee. Maar Ronald, hoe is dat met je trein? Je hebt echt in een oefenhok staan en showen wat er gebeurt. Ben je heel erg met improvisatie bezig? Nee, het is eigenlijk al heel gestructureerd. Oké. Proberen, ja, het is een verhaal, het is een cyclus, het is precies zo en het oors. En de techniek, alles bij elkaar, het moet wel alle keer klappen. Ja. Dus ja, het is precies zoals we het graag hebben willen op dit moment. Ja, en ik heb een hele hoop kabels trouwens, dus ik ben heel benieuwd dat het al even werkt. Sjoerd, wat is cyclus? Cyclus is de levenscyclus, de levenscyclus in Gay Fries. En wij, wat Bert al zei, wij willen meer in het verhaal zitten gaan. Dus we hebben nou Bert scooter de teksten en we hebben een heel verhaal kunnen eigenlijk van de geboorte, de Berthe, ont de en daarna. En er zijn allerlei versjes over opgroeien, over moeilijke pubers, moeilijke ouders. Want dat is vooral de puberteit, is vooral dat in ouders zo de warstel is. En over de midlife crisis, over de scheiding, over allerlei ellende in het leven. Kortom, het leven.
Het leven, zo is het, ja. Dus, en inderdaad, improviseren is er net meer bij, want we spelen nou maar in eer en banden erin mij, dus improviseren gewoon maar. Het hele screwproces, hoe hij dat dan aanpakt? Nou, dat is altijd al die ik kom met akkoorden en Bert komt mijn tekst en een verhaaltje en een zanglijn en dan is ontstaat er een versje. En dan in het proces, omdat we natuurlijk corona, we hebben heel skoft in de studio zitten met coronatijd en van hey, wat kunnen we er nog meer bij bedenken? En toen kwam ik het idee van in ear spelen. Want dan kunnen we het ding mij erin litten en dan wordt het nummer, dat kerst gewoon ik gevoelsmatig dingen toevoegen in zo'n nummer. Die de emotie van het nummer te goede doet. Maar het is grote gevaar dat het op een gegeven moment technisch wel heel complex wordt. Hè? Oh, ongelooflijk. Zij die kreeg bij die laptop zitten. Ik denk, ik zou het zelf nog wat terug. Zwet in het naadje. Ja, het is zo van, kom, we gaan in ere, Dwan. Dan hoeven we net zo volle spul mee te slepen. Nee, ja. Nou. Forget it. Yep. Maar kleren, het is hartstikke leuk. En het pakt heel erg goed uit. En het is voor u een proces. Wij zitten echt in de try-outs, soort huiskamerconcertjes. Dat we nou voor Wiekers wat in het kerkje in Haskerhorne spelen. En we vernemen echt nou juurt weer van, oh ja, het kwartje valt, het valt. En dat moest dwan door te dwan. En daar ben we nou heel erg mee dwaande. En we hopen dat dit dan een startschot is, dat wij meer van die kerkjes, meer van die huiskamers, meer van die mensen uw verhaal brengen kunnen. Cyclus, het verhaal van het leven en daarna, wat Sjoerd al even zei, het klinkt bijna theatraal. Ja, maar zo benaderen we het ook een beetje. Is het een soort van muziektheater? Nou, wij praten wel over een voorstelling of zo. En dat is, normaal hebben we toch even een showtje, wist wel. Setlistje. Ja, setlistje, stiftje, scooters, biertje. En die omslag hebben wij wel wat maken. Dus we benaderen het heel oors, in volle meer details. En dat is leuk. En daar hebben we de tijd voor. En die tijd nemen we. En het proces is een reis, wist wel. En dat is onze reis van uw strijden. En ondanks de irritaties van het materiaal genieten we daar enorm van. Enorm. Ja, je had ook visuals bij. Ik bedoel, dat moet ik maar correct qua timing kloppen. Ja, maar ik iets daarvoor een verhaal neem ik gewoon. Ja, klopt. Nou, precies dat. Dus dat is ook nog een heel project geweest. Wat voor filmpjes dorst, wist wel. Jan Jager van 8501 Indie, die had een paar hele mooie visuals voor u maken. Zoals ik Schenkest, lijn 10 Mosken. Wie heeft nou zijn eigen buslijn? Dus het is ik een hele hechte gearworking. Ik van Utrechtse Stichting 8501 Indie, dat weer er maar weer eens. Die hier ik mee bezig ben. Let eens een meisje en hoe gaat dit, hoe gaat dat? Belangrijk is een broedplaats. Ja, fantastisch Willem, fantastisch. Het houdt niet op. Het houdt niet op. Dan gaan we nu die teksten vandaan, want ik bedoel, dat is thuis. En dan moest je toch vanuit dat concept dus denken. Ja, maar het concept is het leven. Dus dat leidt voor u. Ja. De teksten, ik ben altijd een hele directe screwer. Hè? De versjes die ik screw, die gebeuren hier voor je op de groen, naast hij. Ik hoef net mijn eigen te sluiten en ergens heen te gaan. Nee, de teksten binder. Die hoeft alleen nog maar even op te screwen. Ik wou alleen het spelen al een soort flow was die inkomst. Er moest er wel even inkomen, denk ik, of net? Ja, maar dat gaat vanzelf. Okay. Dat gaat heel makkelijk met deze beide mannen. Dat zoekt hij gewoon in de muziek. Nee, maar de muziek is, ik was even van, er gaat echt een knop om wat dat betreft. En als er een keer iets is, dan gaat het vanzelf hak het idee. Maar... Het is net even een bandje spelen of zo. Nee. Het is echt wel een heel proces. Ja. Het is prachtig om te doen. Ik kan me heel goed voorstellen. Want Sjoerd, doe best ik het hier al wens. Maar dit is toch wel een leuke draai erom, hè? Ja, dit is andere koek. Ja, zeker. Want dat in eer, hè, wij jaren dus voortdurend een klik in je eer en de bon die mij rent in zijn oren eer. En dat is, wij zitten hier in die bandjeboel en keihard rammen in oefenruimte en komt al net zo krijg. Maar nu komt het al juist wel krijg. Dus het verriekert dus ik weer in uw muzikantenbestaan eigenlijk. Dus het is, ik ben er heel blij mee. Ja. Je had wat try-outs, wat is een concrete plan eigenlijk nou? Nou, wij willen eigenlijk, wat Bert al zei, van die kerk. Weet je wat, van de Stichting Frieske Tjerken. Stichting Frieske Tjerken, ja, die hebben dit al leer. Ja, want wij willen graag. Hint. Nee, wij wilden heel graag op uit. En wij hebben dus inderdaad in Haskerhorne spelen in het kerkje. En dat was fantastisch. Die ik volle bak. Hier heb ik helemaal net op rekenen van. Dat was de eerste try-out eigenlijk. Die volle bak. En meestal hartstikke enthousiast. Dus dat smaakt het gewoon naar meer. Dus wij willen heel graag uw verhaal doen. Dit wordt wel een vaststelling die dus een tijd mij geert, tinkst.
Ja, wij hopen dat wij daar gewoon echt even flink mee aan de bak kennen. Ja, zeker. En als Jordan hij wil weer wat er gebeurt met Mosken. Want ja, dat... En wij hadden natuurlijk... we met machine bij begonnen, maar wij op een gegeven moment niet met machine 4. Hier hebben we nog Jelte en Joop erbij. Nou, dat wie al je druk, maar kan je die agendas maar eens bij elkaar. En die jongens had ik al je druk in hun orenbands. En... misschien komen zij er wel eens bij. Waar wie het? Dus, Alles zit hier. Op Ronald er bij Ruud of zo. Je weet het niet. Dus Wasco. Dus, ja, of Roland komt Jimmer uit. Dat kan ik nog. Dat kan ik nog, ja. Een paleisrevolutie. Ja, precies. Over cyclus gesproken. Goed. Ja, waarom? En dan haast er misschien wel om vregen. Ja, wat weet. Bert, Stuart en Ronald onderwijs dus mij hun eigen cyclus. Want ja, daar zit ik wel een cyclus natuurlijk in het hele productieproces. Dat is ik wel wat aardig hoe je het cyclus van het leven hebt. Nou, in dit programma zit ik een soort cyclus. Soms 4 te ziekje, maar we gaan nog wel echt wat trom mij ze echt live in de studio te hebben. Dit is het Mosken live in Noorderwien. Net. En zij tocht eens krijgt hetzelfde. Jong Maris betiert op het is dien. Als ben de bende weg. En die mij eens net witte. Dat vierde leefde net bestiert. Ze sjorren wel wat ons om hem. Ze weten net dat alles stikken kan. Ze weet wel beter, maar ze vreeg het niet. Het antwoord let hem eens wel rieden. In kwart maar eens impeteer vis net. Als ben de bende ver. En die mij eens net weten. Dat weer de leefde net bestiert. Ze sjorren wel wat oors om hem. Ze weten net dat alles stikken kan. Wat wij zelfs opbouwd hebben. Krijgt van haar kamer net als. Want ik ben ik en do bist do. Maar wij ben geen nieuws meer, dat weet ik nou.
groeien en het bloeien. Op zoek naar het geluk, naar de verbinding, naar het te geren smelten. De cyclus op een nij oorslingeren. En ja, verdomd, het slag het. Naar al die blauwe plakken, schijnde hoed, pinnenkoppen, blauwtjes en katers, is het saffier. Van beide kanten. Vuur, bruin. De insecten, de blom, de hinders, de kei, ja, de hele natuur squadt de winter van zich af. De hormonen draven als wienhoen terug die ieren. Alles is uitvergrutten. Dolieke zuiver wel een psychopaat en saffelen scheelt het net met elkaar. Vereerle wijzen en gekkinazes. Maar als uiteindelijk alle wetten van wet daar reis komen, eerne in de Egypte, zo stik mij die liefde. Het wordt gewoon, het wordt een jokte, het doogt niet meer. Ik moet je erbij. En het is net zo van, hey, ik heb een goed idee, ik liet die in de steek. De kogelbad terug de tjerken, zoals een moken terug de morgen van de keuken, werd het altijd smoek en gemoedelijk weer. Let maar, de tijd had het dien. Ik had er geen zin meer aan. Ik houd niet meer van die. En het lukt niet meer. Zocht ik werk ik maar wie. Zocht het bij uw hart, maar zijn antwoord lag al klaar. Hij bedoelt het goed, zei dus met hem nog maar een keer. Zocht het in huis, uw eigen tussen eigen steen. Ik zocht het bij de baas, mij zien fucking FTA. En toen zocht ik het in het bed zonder bed. Daar wie het net, en dus zocht ik nog een keer. Ik voel het net in Londen of Parijs. Ik kwam het zien heel wijs, de kut.
Inline zien, inline zien, inline zien, inline zien. Breng mij naar huis, breng mij naar huis, breng mij naar huis. Breng mij naar huis, breng mij naar huis, laat zien. Inline zien. Inline zien. Inline zien. Mosken won dus het Liedfestival, maar nou op een paard met cyclus. Een nieuwsgierig verhaal, een nieuwsgierig voorstelling, zo mag ik het eigenlijk zeggen. Nieuwsgierige muziek en nieuwsgierige heer met je trein. Goed, we blijven het volgen in ieder geval. Dat doe ik al jaren bij deze man niet nice besteed. Het is Harm van der Meer. Ooit Slechterik en DJ Doelak. Prachtig nummer maken bij Mijn Dwarp. Daar zit al een Friestalige dichter in. En hij liet hem toen ik als eerste Frieske rapper gewoon jaren. Hij is nog steeds met muziek creëren dwaande. Dan krijg je snel aan een mailtje. Krijg je weer een nummer, bewuste nummers. Het gaat dan over de boeren of een fabriek die net wil. Of een duet met Roel Slofstra. Ja, the one and only Roel Slofstra. Die scoot straks gewoon. Ze zullen als je beiden optreden. Maar Harm, eerst maar even het verhaal van die muziekcarrière oortnota. Dat vreet me wel eens op. Spelers toe en componeerst toe constant? Of is het zo nou en dan? Hoe werkt het dat bij jou? Ik heb soms mijn momenten dat ik even net met muziek bezig ben. Dan ben je er echt klaar mee? Dan luister ik alleen nog maar even muziek. En dan maak ik wat inspiratie weer opdwaan. En gewoon wat naar horen jaren en daar wat van leren. We. Altijd rap, hip-hop of... Hip-hop is natuurlijk mijn basis. Wat ik die en doch is ook hip-hop. Het is alleen nog hip-hop met een akoestische gitaar. Maar verder is het principe gewoon hetzelfde. Ik ben een tekstschrijver, ik ben een tekstdichter, ik ben een rapper. En de muziek is eigenlijk ondergeschikt erom. Want het voelde me in het begin altijd volop. Dan ben ik bezig met composities en de meesten zijn letter altijd van... door die muziek even wat zachter. Ik jij de tekst net goed. De meesten zijn volle meer geïnteresseerd in teksten dan in composities. Dus zodoende had ik dacht van... waarom breng ik hip-hop net gewoon naar een akoestische gitaar? Het draait toch om de tekst. Ik bedoel, dan jij is het nog beter was het zeist. Dus ja, ik ben altijd bezig met muziek. Het zij als luisteraar, of als producer, of als componist, of als schreeuwer, ja, of als criticus. Dus ja, muziek is voor mij gewoon mijn leven. Even hoe die gitaar. Mooi ding trouwens. Wat valt mij? Het is maar een goed keer, denk je. Shot er wat, joh, Ruud. Hij shot het Joru, maar dat is er net. Het is maar een kort. Had hij de moeite en tijd kost om dat instrument een beetje in de vingers te krijgen? Ja, zeker weten. Het is een heel moeilijk instrument. In het begin was het eigenlijk wel 1 of 2 eerder vooruit loeken om gewoon neer verder te komen van die gevoel. En het doet zeer in vingers, doet zeer. Ja, het is gewoon net makkelijk om te leren. Maar als het tros is, ja, dan is het waar natuurlijk. Ja. Wat ben je plan eigenlijk? Singles, albums, dat soort dingen? Of ben je gewoon bezig met verhaal nu in omjouwing op te schreeuwen? Want toen had ik me laatst net even een noemer schreeuwen. Dat ging weer een uitbreiding van de industrie in het deel. Ja, ik ben wel bezig met een album. Alleen de titel is net meer sabot van albums, merk ik gewoon. Dus ik release gewoon zo nou en dan wat op internet. En ja, om echt nou te zeggen, dit is een album, daar ben ik mee bezig. Nee, want ik merk gewoon, mensen zijn meer van singles in het werk. En dat echte hele albumwerk, ja, dat heeft er volgens mij net zo bot meer. Misschien verlies ik mijn contact ook wat met de huidige muziekgeneratie. Hè? Ja. Ik ben zelf gewoon zo van, ik maak je muziek. En ja, ik ga gewoon nog materiaal van een album, maar het is er nog steeds niet van komen. En wat ik al zei, Sonona pakt echt verhaal. Dus het is midden in de maatschappij. Ja. Als daar dus net bij is, best dan meldt het zien wurgek, hè? Klopt. Ik vind hip-hop leent er perfect voor om maatschappijkritische teksten te maken. De moderne protestzanger dus. Een beetje. Correct, ja. Hip-hop is perfect voor protest. Om het altijd erover te houden, money en bitches en zo wat te horen. Altijd toch, ach jongen, dat is niet van een Friese rapper natuurlijk, hè. Ja. Dus vind ik het wel leuk inderdaad om de actuele dingen echt in de omgeving om te pakken. Maar dan haast ik weer dat raakvlak met iets uit de regio. Want wat muziek zo krachtig maakt, is dat het herkenbaar is en echt. Want bijvoorbeeld Amerikaanse muziek, doe je dat het uit New York komt. Doe je dat het uit Los Angeles komt. Doe je dat het uit het zuiden komt. En dan praten ze ook hoe dingen niet heel relevant binnen. Dat is eigenlijk wat ik in het lieds naar Friesland breng. Omdat alles hier nou een keer liedser is. Maar terwijl ik echt dingen uit de omgeving pak en in mijn eigen dialect
taal praat, hè, is het wel authentiek al, heb ik toch. En dat onderscheidt me misschien wel van protte-Friese muzikanten die het iets oors proberen te wezen en wat ze net binnen. Zo, ik ben 100% echt. Daar draait het om. En dat is Roel Slofstra. Daar praten we straks mee, want hij mij zijn beiden een nummeropname hebben wij al 100 keer op de radio draait. Nou goed, die scout aan zo'n dat verhaal krijgen we aan zes. Maar eerst Harm nog even solo. Hier live in Noorderwien. De boeren lang net meer troef. Zie meidje van hem een boef. Al die betochte wetten die het bordje beletten. En ek de visserij is onderwerp van pesterij. De boeren lang net meer troef. Zie meidje van hem een boef. Al die betochte wetten die het bordje beletten. En ek de visserij. Ja, ja. Zie pesten wij de boer niet morgen bargen in Den Haag. Zie pesten ze je wij aan staf we honger in de maag. Nu weer een avontuur met zulke onzuivere figuren. Met zijn wurdig leidt de macht natuurlijk bij de zuidenburen. Het is een poppenkast, ja alles is maar voor de schijn. Hoe gist te stemmen en kiezen uit Jan Klaassen of Katrijn. De poppenspeelder zit in Brussel die het land bestuurt. Het is een min klimaat, het beleid voor Elsen in dit boer. Dus jong ik de boeren lang net meer troef. Zie meidje van hem een boef. Al die betochte wetten die het bordje beletten. En ek de visserij is onderwerp van pesterij. De boeren lang net meer troef. Zie meidje van hem een boef. Al die betochte wetten die het bordje beletten. En ek de visserij. Zie pakken de bakken strot de gasprijzen op de krekken. Zie wollen Poetin pleegje, maar zie rijdt ze die en ikke. Eerst corona, toen het milieu, er is elke keer wel wat. Het hele MKB lijkt plat, misschien willen ze dat. Lege winkels ritten als wie alles achterlitten. In de hitte van het moment sluit de sappels uit de tent. Wil ze geen niet regeren, miljarden investeren. In oorlog om krediet, get het eigen volk failliet. Dus jong ik de boeren lang net meer troef. Zie meidje van hem een boef. Al die betochte wetten die het bordje beletten. En ek de visserij is onderwerp van pesterij. De boeren lang net meer troef. Zie meidje van hem een boef. Al die betochte wetten die het bordje beletten. En ek de visserij. Ja, ja. Ja, we hier al even een tijdje net meer in de studio hoor. Harm van der Merk, regelmatig contact met hem. En dan hadden we een paar mooie rapnummers. Maar ik moet zeggen, nou je hebt het met de gitaar onder het spelen. Nou goed, dat verhaal hebben we al even meegekregen. Maar ja, toen kreeg ik een mailtje. En we hebben intussen een keer gedraaid dat hij met Roel Slofstra een nummeropname had. Nou, ik ga het even aankondigen. Roel, onder rap, onder hip-hop. Wat is dit nou? Ja, het is verschrikkelijk, hè? Ja, het is wel wat nieuws voor mij, ja. Het is wel even wennen. Het is oors. Ik ga altijd op 1 en 3 zang, hè, met ritme. En dan maak ik op 2 fjouwer. Al mijn lieden heb ik op 1, 2 zang en dan maak ik 3 fjouwer. En dat is zo'n raar gevoel. Nou zweeft die versen, die teksten er in. Wat ik vroeger net wend weer. Toen altijd synchroon met ritme. En nou ja, dan maak ik wat zweven. Maar het gaat wel, het slag het bij aardig, vind ik. Fantastisch. Hoe best je bij Roel te lonen kwam? Het zie je in Verlien weer een documentaire op Omroep Friesland. De Oertroubadour. En die documentaire zeg ik, en ik denk, wat is dat een mooie man, die Roel. Zadwaarne ben ik eigenlijk Roel op het spoor kwam. En toen ben ik bezig met het nummer Juster. 2 dagen eerder als morgen, wat je het ek doch. En ik mailde dat Roel, want toen ben ik eigenlijk naar mijn krek een gitaarspeling. En Roel is zijn de gitaarleraar, wie ik wel benijd naar zijn meningen om in gitaar te spelen natuurlijk. Want ja. Ja, wie het goed kunt. Ik keerde niks hoor. Dat is voor mij fantastisch om te jaren natuurlijk. En een geweldige motivatie dat zo'n goede gitarist die speel goed genoeg vindt. Dus Zadwaarne ben ik bij Roel gekomen. Toen dacht ik van ja, het lijkt me wel leuk om een keer met hem samen te werken. Maar ik weet dat hij er wel zin in had. Zadwaarne had ik hem gemaild. En toen zei Roel, nou bel hem maar eens even. En ik ga hem opbellen en vervolgens gaan we een afspraak maken. En ik ben erheen gegaan eigenlijk een beetje op auditie met de gitaar. Waar eigenlijk maar de bel ombleed. Ik denk, oh, dat nou goed genoeg vindt of net. Ik doe mijn best. Maar toen zei ik hem tikje maar de voet, zodat ik in het nummers is.
Ik denk, dit zit goed. En ik kreeg er wat moeite uit. Dus zag ik mijn nummer die en later hebben we together ons schreeuwen west. En zo wanneer is uw samenwerking tot stand kwam, die ik echt prachtig mooi worden vind. Ja, wat leuk eerlijk wezen, Harm komt toch een beetje van een oren generatie uit een oren tijd wij. Ja, doet hij bellen en doet hij vreeg ook mij die, moest ik eerst nooit denken. Ja, ik denk, ja, nou ja, maakt het niks uit, maar ik denk toch wel wat ouder dan hij is. Nou ja, maar je bent net van een generatie die de hip-hop echt van nature mij kregen. Nou. Nee, maar ik vind het natuurlijk wel geweldig dat iemand van jonge leeftijd mij vraagt om mij te doen in dit barren. Nou, dat is toch alleen maar goed, daar bloei je alleen maar zoen bij. En Ham vraagt natuurlijk, het leent het Friesk een beetje van de rap, van de hip-hop. Absoluut. Want het is heel ritmisch, hè? Ja. Je zit al even, het is ook een oor tellen als jonger. Ja, ik zit op dat oren ritme, hè. Maar dat leert me prima. Als het wel niet vergip je te raad, hè. En die Brutse loeden, die haast ik natuurlijk in het Fries. Maar ja, daar heb ik geen les van gehad. Ik had niks vernomen namelijk. En dat, ik ben er nog blij met dat ik het die in heb. Ik kijk, want dan kijk je me uit de ogen en ik vind het fantastisch dat je er zijn binnen. Maar sinds we hadden al heel lang een foto van jou. Dat is een hele lange linie, Dit is uit 1969, het jaar dat jouw eerste album uitkwam. Is het serieus? Een speeltuig ben ik. Ach, wat leuk, ja. Ja, die foto ken ik wel, maar ik vind hem ook altijd nog mooi. Maar weer dat met de eerste LP dus. Nou ja, ik koppel de datum aan elkaar. Ja. Want kun je je nog herinneren hoe je die eerste album opnam? Is dat, als je met zo'n Harm zit te componeren, is dat een heel oud proces of doe je eigenlijk nog steeds hetzelfde? Bedoelst die... Nou, muzikaal, creatief bezig wezen. Weet ik, Jere? Ja, dat je vanzelfs. Dus geven en nemen en leren van elkaar. En ging het doe ekkel zo makkelijk? Of? Die eerste LP bedoelt je toch voor mij? Ja, dat is een heel apart verhaal. Die had ik in Breda opgenomen. Die man verstond net een woord Friesk. En ik zong het liedje. Hij zei van, ik weet precies wat het over gaat, maar je moet een andere intentie nemen en het zingen uit een andere uitvalshoek. Dat weer zo'n aparte ervaring. Maar dat hoorde wel in dat mijn stem dus kennelijk wel zo volle joeg dat hij er wat op maatje koos. Ja. Wat is die beleving naar de muziek, daar bedoel ik? En het meidje, het creëren, is dat heel wat verouderd of is dat ook altijd een beetje hetzelfde? Kun je er op eenzelfde manier van genieten als je met Harm doet? Ja, dat sowieso. Tekst gaat altijd om tekst bij mij, dus dat kan dat missen. Hè? Dus nee, dat is wel genieten. Misschien ik had de laatste tijd 2 keer een tekstader gehad, zou ik maar zeggen. En daar heb ik wel van profiteerd, want daarvoor zong ik altijd teksten van oren, hè, van Tini Mulder, nog een maar terug. Maar dit is leuk, want het is weer creëren en zelfs weer een tekstmaatje. Alleen het riemt net en dat is verdomme, daar moet je om wennen. Ja, dan moet je even omzetten. Hè? Ja, dan moet je omzetten, ja. Ja, maar spannend, hè. Ja, maar mooi hoe hij zo enthousiast is, Harm. Ja, machtig mooi. Ja, je weet toch blied van? Ja, zeker weten. Ja. Roel is gewoon tijdloos in je dingen. Hij pakt het exact wel goed op, want het is een hele andere manier van muziek maken. Ja. Ik bedoel, op het waas, jongen, doet net iedereen samen even. Ja? En dan mag toch even niet zelf weer nog meer liedsmeidje. En door het dan maar eens op respectabele leeftijd een protte binnen aan starven, maar het is Roel beslist net, want hij doet het fantastisch. Ja. Hier hebt als een jonge god. Wat wil ik nog meer, Jere? Ja, en we willen het graag live jaren hier, de beide heren. Roel Slofstra, Harm van der Meer. Het is meer een grote eer om aan te kondigen live in Noorderwien. De oer-troubadour en de eerste Friese rapper. Een nuivere combinatie, ik krijg zuiver inspiratie. Het idee van een gearwerking kwam in mij op. Roel is cool, misschien kan ik hem interesseren van hip-hop. De taal van de stritten, wanneer me het spitten. En wie mij graag witte litten, in welke regio we zitten. Een collabo zoekt wat wijzer, ja het lieke me machtig. Men is nooit te oud van wat nice, al ben je in de 80. Dat weer wel even wennen, dat San van de rapper mij bellen om te gerren. Een rap op touw te zetten, wordt van mij natuurlijk nee weer. Want rap is mij vreemd, maar waar witsel het slagje, al had het je het weer ruimt. Hij zei, kom maar del, ik zeg geen ja en geen nee. Ik werk je net maar elke nie en ik kies daar iets van oké. En gang naar de troubadour, die eerste dag van een jest. Wollen net dan get het ook en net met dwan als mijn best. Stier va een blauwe door en bellen on. Roel
roel die me iepen en ik stelde me voor. Alles went, behalve speel je va een talent. Doch het is uiteindelijk een gave, dus let u net trodraven. De stierde dan met pet op hip-hop en ik dacht dat komt wel goed. Ik zeg hem even jippie neer en altijd welkom, is maar goed. Kom maar Harm, kom maar op, ik ben benieuwd naar die verhaal. Het kost de tijd een reden, simpel het steen een hele stoer. Dat je moeite roel, dat snappen wie als broers van oren memmen. Om mijn zin dit het net, waarom ons groeit de tonen bjemmen. De tosk van de tijd had geen grip op dit lied. En de jongens bleven jong tot in eeuwigheid. Een stukje skiën is vereeuwigd op een trek. Terug de trek, Roel en Harm beginnen jaren te bek. hier in de bek. De oer-troubadour en de stichter van de Frieske flow. Friske flow. Showtiet is altijd en de tiet is nou. Hij zie het op een krukje en dat hoorde hem maar krukt. Hij zong een stevig lied waarvan mij net een wut ontgeer. Talentvol als er is, joegde mij de motivatie om te gerren, te zieken naar een hip-hop folklorace. Een blauwe doos zei net alles, want dat slagen al gauw. Mijn stijl is zwier als een biervet, maar ben bepaald net grauw. Ik zeg hem wat ik je mij zien voert, de oer-troubadour. Al wie ik trot de kruk, gang ik zakken net trot de koer. Wauw, Harm van der Meer en Roel Slostra. Ja, die treffelkoor muzikaal in deze studio. En ik moet zeggen, dat vind ik wel een heel bijzonder moment. Om mij te meiden. Goed, 12 liefhebbers en echte muzikanten bij elkaar dus. Dat geldt soms ook voor bands die moa's binnenkomen. Een lekker soundchecken. Dan komt er een heel product energie vrij. En dat hoop je voor dan in een sturing als deze ik weer een beetje oer te brengen via de televisie. Dat lukt zeker voor mij een bus. Je hebt al even zien op het begin van de uitsturing. Straks doen ze nog 2 nummers. Maar eerst maar even met de band zelf. Want ik denk... Ja, er is ook een marimba binnenkomt. En dan denk ik al bij mezelf, wat voor soort muziek jij daar eigenlijk bij? Ja, normaliter is het eigenlijk klassieke muziek. En daar kom ik zelf ook uit de klassieke hoek. Maar op een gegeven moment ging ik naar andere artiesten luisteren. Zoals bijvoorbeeld Frank Zappa, waar vibrafoon en marimba in zit. En daar werd ik eigenlijk wel heel erg door geïnspireerd. Want het heeft zoveel mogelijkheden, dit instrument. En soms staat het alleen maar achter een orkest bijvoorbeeld. En dat vind ik eigenlijk zonde. Er kan zoveel mee. Nou, je ziet het. Je kunt er gewoon op brokken. Je kunt er gewoon op losgaan. En dat vind ik geweldig. Ja, wat een heel gesjouwstrijd. Ja, dat wel. Ja. Dat is de grootste uitdaging eigenlijk. Stiekem nachtmerrie. Ja, hè? Ja, echt wel. Hey, stel even de band voor. Waar ben je hem? Nou, wij zijn dus Abus. Ik ben Lucien Verheij, ik ben bassist. We hebben Max op gitaar. Jesse Intema hebben we op drums. En Lars hebben we op zang. Hoe bij elkaar gekomen? Wij zijn allemaal D-drivers op Paulus na. Ze zijn bij het eerste jaar van D-drive zijn Max, Jesse en ik bij elkaar in de klas gekomen. En Lars zat een jaartje lager. En uiteindelijk is dit eigenlijk begonnen als een punkproject. En dat was een punkproject van Jesse en Max en Tom. En uiteindelijk is dat veranderd toen Paulus en ik erbij kwamen... en hebben we er eigenlijk jazzpunk van gemaakt. We willen de originele ideeën van jazz... dus eigenlijk vrije muziek, maar wel muziek die ook de norm breekt... combineren met het idee van punk... dat eigenlijk iedereen die muziek moet kunnen maken. En dat het begaanbaarder is. Echt do-it-yourself dus? In feite wel, ja. Maar goed, dat is een idee. Vertaal het maar eens naar een oefenhok en nummers schrijven. Hoe gaat dat? Ja, dat verschilt heel erg. Het begint soms bij de ene, soms bij de ander. Ik schrijf vaak de akkoorden en dan valt Jesse in met ritmes. En Lars schrijft vaak teksten. Weet je wel? En voor de rest schrijft natuurlijk meestal iedereen zijn eigen partijen. Maar soms is het ook dat één iemand de leiding neemt voor een specifiek nummer. En dan stuurt hij het soort van aan op de manier dat diegene dat wil. Altijd maar goede energie hadden. Right, inderdaad. Nou, die hebben we sowieso altijd met z'n allen. Dus dat is goed. Ja, je ging lekker echt uit je dak. Nou, echt voor die in dat opzicht. Moest hij echt omzetten in die hollek om van het klassieke tinken aan te komen en dan ineens in een hele andere vorm tinken? Ja, eigenlijk wel. Natuurlijk, ik vind sowieso rockmuziek heel erg vet. Dus dat was eigenlijk niet het probleem. Maar wel het anders denken is dat je, als je klassieke muziek speelt... ben je heel erg gewend om van bladmuziek te spelen. En gegeven wat er staat, is wat je speelt. En toen ik met deze gasten ging samenwerken... kwam ik er eigenlijk achter dat mijn gehoor heel erg onderontwikkeld is. Waardoor ik heel slecht dingen hoor. En zij horen gelijk dingen. Terwijl ik veel meer in die theorie heers. Dus dat is wel een soort van omslag. Maar ik vind de combinatie eigenlijk wel heel erg mooi. Want vanuit die klassieke hoek haal ik ook juist weer heel erg veel invloeden. En ook lijntjes die kun je horen van... dat komt daar vandaan. Dus het is eigenlijk een hele mooie combinatie om ook om dat te doen. En op gehoor, maar ook vanuit de theorie.
muziek is spelen, is soms de studio in, is componeren. Maar zeker live spelen. Dan gaan een paar live filmpjes van je zien. Ja. Wauw. Dat gaat eraf, hè? Ja, dat is geweldig. Afgelopen oktober hebben we een Leeuwarden Tour gedaan. Hebben we op 3 verschillende podia gespeeld. Hebben we zelf een tour georganiseerd met bands waarmee we ook veel samenwerken. En sindsdien hebben we ook een keer een kraakpand gespeeld. Dat was geweldig. De eerste keer dat we speelden samen was op de Gentleman's Ride in Groningen. En toen dat was buiten. Toen moest op een gegeven moment de politie worden gebeld. Want we waren wat te hard. Dus toen kwam op een gegeven moment iemand zo... jullie moeten stoppen! En wij zo, ja hoor. Toen hebben we nog even natuurlijk 10 minuten lang gespeeld. Want dat is mooi. Maar we zijn wel gestopt door de politie. Ja, dat was top. En 28 maart gaan we spelen op Simplon Up. En dat is heel erg leuk. En zo net spraken we ook met een aantal mensen die bij 8501 Indie zijn betrokken in Jouren. En zij hebben zo'n Inside Out festival. Daar zit misschien zoiets ook aan te komen. Dus ook lokaal gaan we hier in Friesland best wel wat optreden ook. Ja. We nemen je het op, hè, van radio en televisie. Maar is dit soort muziek te vangen op een plaat? Of is dit toch live? Nou, het toffe aan deze muziek is eigenlijk dat we in plaats van wat we normaal bij rockmuziek ziet... dat je meer samen in een oefenruimte iets bij elkaar jamt... en daar het liedje van maakt, zijn we echt wel actief aan het componeren. Dus dat maakt het in feite juist veel meer werk. Maar ook in de studio ben je een soort van... actief de lagen op elkaar aan het leggen. Net zo op dezelfde manier als dat we het eigenlijk in ons hoofd hebben gedaan... en uitgesproken hebben naar elkaar. Een soort van, om zo het liedje te bouwen, doen we dat eigenlijk weer opnieuw. Ga je gewoon weer laag voor laag bezig omhoog werken. En dat geeft juist ook wel heel veel opties. Want bijvoorbeeld Max, die, in plaats van dat hij hier het 1 gitaar speelt... komen er in de opnames 4 gitaarpartijen over elkaar heen. Allemaal kleine dingetjes, kleine effectjes. Weet je? En op die manier kan je juist eigenlijk veel meer doen. En heeft het dus beide eigenlijk zijn charme, weet je wel. Dus live is het heel puur en echt en rauw. Maar in de studio kunnen we hem echt heel groot uitbouwen tot een soort van magnum opus. Wauw, ik ben zo blij dat ik zie het in de studio. Je geeft absoluut meer van jaren, want dit jouw energie, dit is muzikaal. Je wordt een nijtocht en wat ik al zei, live en studio en platen, alles met elkaar te combineren. Abes! Ik voorspel je met een hele mooie toekomst voor deze jongens. Maar eerst live in Noorderwien. Vast niet slecht, we weten gewoon niet beter. Ze zijn vast niet slecht, maar gewoon een VVD'ers. Het zijn vast geen psychopaten, maar net iets slimmer dan een modale lul. Ze zijn het vast niet waard om te branden op de stapel, want dit systeem is een kinderspel. En al die kindjes in Den Haag, die weten nog wel hoe het maar net is, in welk huis je opgroeit, hoeveel geld je hebt en hoeveel de ander is nog boeit. Hij wist heel goed wat hij deed toen hij viel. Sympathie voor de duivel. Een opvoeding voor een nog infantiel. In een te oud systeem die alle grenzen opzoekt, maar het geeft nog geen nee. En je rekening te houden met niet iemand om zich heen kan alles maken, zeggen doen. Niemand doet daar wat mee.
Ho. Wat is hier de bedoeling van? Wat gaan we doen dan? We komen hier muziek te doen dan? Dit is de check, fuck check in het fucking geel checkie op je bek zet. Zware panelen om en verkeer is de best check you've ever seen. Dit is de check, fuck check in het fucking geel checkie op je bek zet. Zware panelen om en verkeer is de best check you've ever seen. Checkies, ik rook ze het hele jaar door, dus ook in oktober. Checkies, geef mij maar die zware rook ze voor de later, dat ben ik ook van later. Voor het slapen gaat rook ik 7 checkies, want dat vind ik wel een beetje lekker. En als ik opsta een beetje vodka, dan ben je een beetje nee. Dit is check, fuck check in nek gek. Fucking geel checkie op je bek slet. Zware vanille of evergreen is de best check you've ever seen. Dit is check, fuck check in nek gek. Fucking geel checkie op je bek slet. Zware vanille of evergreen is de best check you've ever seen. Ik rook een checkie, want ik ben fucking wacky. Ik zit aan de crackie, zoek naar een stekkie voor. Nog een checkie in mijn bekkie. Ik zeg nog een chickie aan de crackie. Ze zei hey, heb je nog een checkie? Ze zei nee, ga je mee naar mijn stekkie? Ik zei, eerst een checkie. Eenmaal aangekomen bij de hotzo, ging ze aan de tot toe. Dit is check, fuck check in het vet. Fucking geel checkie op je bek slet. Zware vanille of evergreen is de best check you've ever seen. Dit is check, fuck check in het vet. Fucking geel checkie op je bek slet. Zware vanille of evergreen is de best check you've ever seen. Check in het gek, fucking geel checkie op je bek zet. Zware vanille of evergreen, it's the best check you've ever seen. Dit is check, fuck check in het gek, fucking geel checkie op je bek zet. Zware vanille of evergreen, it's the best check you've ever seen. Of Wauw, fantastische band. A Buzz. Jonge meisken, maar ja, wat een ongelooflijke energie. Zo is het maar even. En toch heb ik een beetje met de vinger al druk van Frank Zappa. Daar wil ik persoonlijk dan ook heel blij van. Goed, het zit er haast op. Ja, de weer Noorderwind. Bedankt voor het zien. Nou, week ben ik gewoon weer met een volle show. Dat beloof ik je. En het laatste nummer, het laatste muzikale woord is gewoon Harm van der Meer. Hoi. Het is net meer wat het best is. Nee, het wil mijn slagje, lik het wel goed. Ik viel dat het net wel, dat het net best is. Ben wat vreemd op een magen en het viel net goed. Je mailtjes home en ik miste de treinen. In je nota visa heeg, had geen cent meer te makken. De televisie en de koelkast binnen oneen. De bellen die het wilt, want ik krijgt zie het te kakken. Juster, weer er geen wolkje onder de lucht. Doe wies mijn zin jacht in het juster. Het allermooiste mokkel en wat hie ik maar die boft. Maar dat, ja dat wie juster. Bij de kassa stink in de langste rij ohne beurt. Ben mijn pincode vergeten. Ik denk bij mezelf, het zit me echt net mij. En ging dat uit zonder mijn sigaretten. Ik wie er maar ik rook weer als een ketter. Het gaat net goed met de economie. En qua net vercent, dat lijkt me beter. Maar dat lijkt hem zeker beter, net om die. Juster, wie er geen wolkje onder de lucht. Doe wies me zin en jacht in het juster. Het allermooiste mokkel en wat hie ik mij die boft. Maar dat, ja dat wie juster. Juster, wie er geen wolkje onder de lucht. Doe wies me zin en jacht in het juster. Het allermooiste wie en wat hie ik mij die boft. Maar dat, ja dat wie juster.